Op zaterdag 18 november bij de intocht van Sinterklaas werd de A-zoon bij de Jouwer blokkeerd, zodat de anti-Zwarte Piet demonstranten net terugrijden konden naar Dokkum. Maandag 8 oktober begon de rechtszaak in de zogenaamde blokkeervriezen, waarvan 34 mensen ter jacht te staan. Zij werden verdacht van het blokkeren van verkeer op de A-zoon met een gevaarlijke situatie als gevolg en het ontnemen van het recht om te demonstreren. Daarnaast wordt Jenny Douwes boven dat aanklagen voor opruiing. De verdachten kwamen aan in een partybus naar het gerechtsgebouw. In totaal kwamen er 11 van de 34 verdachten voor. 3 van de 11 verdachten binnen verdrongen uit de rechtszaal omdat ze haar intimideerd vielden. 1 verdachte wie al thuis bleven. Tijdens 9 oktober binnen er 19 verdachten oproepen waarvan 2 thuis bleven. Dit kwam omdat 1 van de verdachten hem intimideerd vielde. Duidelijk waard dat de verdachten het heel wichtig vonden dat het bennenfeest in Dokkum net versteurd werd. Woensdag 10 oktober is er schoft. Donderdag 11 oktober zullen de laatste 3 verdachten voorkomen, waaronder Jenny Douwes. Zij moet onder oren voorkomen voor opruiing, omdat ze op Facebook oproepen hier ta een blokkade. Daarnaast maakt je de anti-Zwarte Piet protesteerders van Kick-Out Zwarte Piet gebruik van haar spreekrecht. Vrijdag 12 oktober komt de advocaat van de verdachten aan het woord en zal de officier van justitie de eerst in de verdachten bekend meidje. Er gaat er een gerucht dat de pro-Zwarte Piet protesteerders een verrassing hebben van Jenny Douwes.